Gaat u gang. Voorzitter, hartelijk dank. Voorzitter, alles wordt alleen maar duurder. De huren, de energierekening, autorijden is met de bizarre benzineprijs een ongekende luxe geworden. En nu worden zelfs de boodschappen weer onbetaalbaar. Want die schieten de lucht in de prijzen. Die worden honderden euro's voor huishoudens per jaar duurder. En ondertussen krijgen de mensen er geen koopkracht bij. Ze rennen het niet meer en ik wil daarom een debat. Dank u wel. Ik ga even kijken of daar steun voor is. Allereerst mevrouw Kuiken van de PvdA. Ja, voorzitter. Ik zou het debat willen steunen, maar dan samenvoegen met het tweede onderwerp wat de heer De Jong heeft aangevraagd over de pensioenen in die indexatie, want dat gaat ook over koopkracht. Ja, maar u steunt in ieder geval het verzoek. De heer Quint, SP. Steun. Dank u wel. De heer Bisschop, SGP. In de lijn van mevrouw Kuiken, mits ze samengevoegd worden, akkoord. Dank u wel. Mevrouw Den Haan van de fractie Den Haan. Steun, voorzitter. De heer Wassenberg van de Partij voor de Dieren. Ja, steun, voorzitter, maar de lijn Kuiken volg ik ook, dus liefst samenvoegen. Dank u wel. Mevrouw Simons, bijeen. Ik sluit me daarbij aan, voorzitter. Dank u wel. Mevrouw Belhaai van D66. Geen steun. Dank u wel. De heer Van Houwelingen, Forum voor Democratie. Oh, sorry. Steun. Mevrouw Becker van de VVD. Geen steun, voorzitter. Dan de heer Peters van het CDA. Ook geen steun. De heer Van der Lee van GroenLinks. Ik steun de suggestie om beide debatten samen te voegen met de kanttekening dat mocht de begroting SZW eerder zijn, het misschien goed is om het daar te doen. Dank u wel, mevrouw Bikker van de ChristenUnie. Geen steun kan betrokken bij de begroting. Mevrouw Pauw-Verweij, ja 21. Steun. Dank u wel, de heer Dassen van Volt. Sluit me aan bij de woorden van de heer Van der Lee. Dank u wel, mevrouw Van der Plas van BBB. Steun. Dank u wel. Even kijken. Er is geen meerderheid voor uw verzoek, meneer De Jong. Het nieuws over de pensioenfondsen. Ze hebben meer dan 1700 miljard euro in kas. En toch wordt er al 13 jaar niet geïndexeerd. Miljoenen pensioendeelnemers zijn de dupe. 20% koopkracht achteruitgang. Daardoor zijn ze in ieder geval misgelopen. En dat komt omdat ze met een onrealistische rekenrente moeten rekenen, waardoor ze zich armer moeten rekenen dan ze zijn. En dat kan echt niet meer. Ik vind dan ook dat er moet worden geïndexeerd. En ik vind dat u dat ook kan doen door de rekenrente aan te passen. En ik wil daarover zo snel mogelijk een debat. En ik wil hier eigenlijk nog voor de begrotingsbehandeling wil ik er ook een debat over hebben. Want mensen redden het niet meer en indexatie is nu echt nodig. Dank u wel, mevrouw Kuiken, PvdA. Met steun van de PvdA, mevrouw de heer Bisschop van de SGP. Steun. Dank u wel, de heer Omtzigt. Steun, voorzitter. En ik zou graag willen weten van de regering wat de actuele dekkingsgraden in plaats van de beleidsdekkingsgraden zijn. Want de actuele dekkingsgrade geeft sowieso wat beter meer wat er aan de hand is van de beleidsdekkingsgraden. Dank u wel. We zullen dit doorgeleid naar het kabinet. Mevrouw Den Haan van de fractie Den Haan. Steun, voorzitter. Dank u wel, mevrouw Belhaai, D66. Geen steun. De heer Van Houwelingen, Forum voor Democratie. Steun. Dank u wel, de heer Asserkan Denk. Steun, voorzitter. Dank u wel, mevrouw Becker van de VVD. Geen steun, voorzitter. Mevrouw Pauw-Verweij, ja 21. Steun. Dank u wel, mevrouw Bikker van ChristenUnie. Mevrouw Palland, CDA. Geen steun, voorzitter. Ik zie steun van de SP. Dan geef ik het woord aan de heer Dassen van Volt. En ook steun van de BBB. Steun, voorzitter. Dank u wel. Ik ga even kijken. Er is geen meerderheid voor uw verzoek. Ik dank u wel. Ik dank u wel. Er is, ja, zeker? Ja, je zet nu twee keer mijn microfoon uit. Ik wil gewoon nog een verzoek doen, als dat mag. Zeker. Oh, hartstikke fijn. Zonder opgave van reden zegt de coalitie nu weer tegen. We gaan het niet doen, zo'n debat. Ik vind het echt asociaal. 20% koken achteruitgang. Mensen redden het niet meer. Maar ik zou graag wel voor de begrotingsbehandeling een brief van dit kabinet willen hebben. Hoe ze hier tegenaan kijkt. Aansluitend bij de heer Omtzigt met betrekking tot de actuele dekkingsgraden en wat het zou doen als we gewoon een meer realistische rekenrente zouden invoeren. A broken glass.